10 geboden voor jonge en fitte hersenen. Wanneer je een bepaalde leeftijd bereikt, kun je grijze haren op je hoofd hebben, rimpels rond je ogen en zelfs lichtelijk last hebben van artritis in de handen. Ondanks deze tekenen van veroudering kun je er echter nog steeds voor zorgen dat je hersenen je hele leven lang jong en fit blijven. Dacht je dat dit onmogelijk was? Helemaal niet. Zie je brein als een spier die je elke dag moet trainen, waarbij je je brein stimuleert en problemen geeft om op te lossen, waardoor de spier sterker wordt. Als je dit doet, maakt het uiteindelijk niet uit hoe oud je bent, je zult hoe dan ook jonge en fitte hersenen hebben. Wil je weten hoe je dit kunt doen? 1. Wandel een uur per dag. We blijven het herhalen op onze blog. Wandelen, wandelen, wandelen en nog eens wandelen. Breng je lichaam een poosje in beweging. Hierdoor zul je beter kunnen ontspannen en zal je hart sterk blijven kloppen. Punt. Daarnaast krijg je ook meteen je dagelijkse lichaamsbeweging. Lichamelijke beweging gaat cognitieve achteruitgang tegen, vermindert stress en stimuleert de groei van nieuwe zenuwcellen in je zeepaardje, hippocampus. Het zorgt ervoor dat je geheugen beter wordt en zal ook je gemoedstoestand verbeteren. Welk excuus heb je om nu niet eens lekker te gaan wandelen? 2. Zorg ervoor dat je een paar hobby's hebt. Weet je hoe gezond het hebben van een hobby kan zijn? Door slechts een paar uur per dag iets te doen waar je werkelijk van geniet, voorzie je je hersenen als het ware van brandstof. Het maakt niet uit wat voor hobby dit is, het kan het verzamelen van postzegels of munten zijn, breien, tekenen, schrijven, voor je huisdieren zorgen, tuinieren etc. Zolang je er maar van geniet. Een van de grootste vijanden van jeugdige hersenen is een saaie routine. Je cognitieve functie kan ernstig achteruit gaan als je elke dag hetzelfde doet. Stel het dus niet uit, begin de dingen te doen waar je van houdt. 3. Zorg dat je de juiste voeding binnenkrijgt. 2 van de grootste vijanden van de hersenen zijn een hoog cholesterolgehalte en een te hoge bloedsuikerspiegel. Het zal je misschien verbazen als we je zeggen dat doktoren dementie soms ook wel diabetes type 3 noemen. Deze neurodegeneratieve ziekte wordt namelijk veroorzaakt doordat de slagaderen in de hersenen verharden en dit wordt deels veroorzaakt door slechte voeding. Probeer dus altijd een gevarieerd, gebalanceerd en vetarm dieet aan te houden. 4. Zorg ervoor dat je voldoende frisse lucht krijgt. Meerdere studies waarschuwen ons voor een verrassend gegeven: de lucht die je inademt in grote steden kan meer dan alleen ademhalingsproblemen veroorzaken. Deze vervuilde lucht kan er ook voor zorgen dat je angstiger bent en zelfs een beroerte opwekken. Probeer zoveel mogelijk te ontsnappen uit drukke stedelijke omgevingen en onthoud om de schone, frisse en gezonde lucht in te ademen. Zorg ervoor dat je 6 tot 8 uur per dag slaapt. Chronische slapeloosheid is een van de dodelijke vijanden van de hersenen. Je mentale behendigheid kan ervan achteruit gaan. Je kunt last krijgen van geheugenverlies en chronische slapeloosheid kan stress en angstaanvallen opwekken. Slapeloosheid is een ernstig probleem dat altijd behandeld moet worden.
Hoewel het hartstikke belangrijk is om fysiek en mentaal actief te zijn, is het net zo belangrijk om je hersenen 6 tot 8 uur per dag rust te gunnen. Rook je? We hoeven je niet te vertellen dat roken slecht voor je is. Per jaar overlijden miljoenen mensen aan de gevolgen van roken en moeten veel families hun dierbaren missen. Als jij rookt of als iemand die je dierbaar is rookt, begin dan vandaag nog om jezelf of hem, haar te helpen van deze gevaarlijke gewoonte af te komen. Het belang van relaties. Het hebben van een stabiele vriendengroep van oprechte vrienden kan veel voordelen bieden voor zowel de geest als de hersenen. Je dierbaren luisteren naar je wanneer je een probleem hebt, moedigen je aan wanneer je dit nodig hebt, helpen je uit de sleur en het hebben van een goede groep vrienden is essentieel om je hersenen jong en gezond te houden. Probeer elke dag iets nieuws te leren. Bekijk het leven eens wat nieuwsgieriger, ga op zoek naar kennis en probeer elke dag nieuwe dingen te leren. Waarom begin je niet je eigen blog, zodat je online over je dagelijkse ervaringen kunt praten? Of wissel bijvoorbeeld eens een paar van je favoriete recepten uit met vrienden, zodat je zelf weer nieuwe recepten kunt proberen. Het leven biedt tal van mogelijkheden om je geest te verruimen en je ervaringen te verrijken en we verzekeren je dat dit je ongetwijfeld zal helpen een jeugdig brein te behouden. Blijf optimistisch. Het hebben van een positief perspectief heeft hetzelfde effect als het dagelijks innemen van multivitamine. Optimisme is het beste middel om ervoor te zorgen dat je gemotiveerd blijft en je goed kunt omgaan met de ingewikkeldheid van het leven. Natuurlijk heb je al meerdere keren negatieve emoties gehad, waardoor je misschien van alles wilde wegrennen om te ontsnappen aan het ontmoedigende gevoel of het gevoel verdwaald te zijn in een donkere tunnel. Maar het is het zeker niet waard. Leer wat ervoor nodig is om elke dag wakker te worden met een lach op je gezicht en creëer gezonde en eenvoudige vooruitzichten voor jezelf, die boordevol optimisme zitten. Heb lief en geniet van het leven als je recentelijk een emotionele tegenslag hebt moeten meemaken. Sluit je hart dan niet voor altijd af voor de wereld. Liefde is een avontuur dat het risico zeker waard is. Ga echter ook niet obsessief op zoek naar een partner. Het belangrijkste is dat je altijd in staat bent van jezelf en je familie te houden. Als je kinderen hebt, geniet dan van ze. Breng tijd door met je huisdieren, je familie, de vrienden om je heen en wens ze altijd het beste toe. En vergeet boven alles niet om van jezelf te houden om wie je bent. Het hebben van een positieve dosis zelfvertrouwen is essentieel om je hersenen jong en gezond te houden.